Of ik verdien vraag mijn pot met geld. Of ik verdrink mijn eigen hier in een diepe put. En dan ineens komt uit de donkerte van het bos een klein, mager ventje op de binnen. Ik? Die zie ik het toch? Ja, gij ja. Nee, zijn we bezig. Al de snitoekjes meer boven. Dat wordt hier blijten. Dat wordt hier dansier van bijten. Dat wordt hier grijze en krijze kaïten van het verdriet. Toe voort. Het is onij. Amai? Onij. Ja? Wat moet ik zeggen? Wie zit er achterin? Hoe? Dat moet jij zeggen. Dat zijn Laan. Ah. Zo dus. Wie zit er achterin? Nee, hè. Tegen de Steven. Je stond tegenover hem op een bangelijk donker bospaadje en je zegt... Wie zit er achterin? Het ongeluk. Amai. Doe voort. Vertel een keer wat er is gebeurd. Goed. En ik vertel hem alles. En ik lach maar groen en geel. Nee, hè. Je legt een hand op zijn schouder. En je zegt tegen hem... Wat zeg je, kind? Je hebt die florijnen niet goed geteld. Kom maar rap naar huis en tel ze opnieuw. En ik stuur hem verkeerd. En het doolt gans de nacht rond. Door de Tielense haai. Over de Vosseleerse bergen. Doet hem schiel van de valk in het koud zwart water van zwart water sukkelt en verzupt. Juist? Steven gaat recht naar huis. Recht naar huis. En daar wacht de vader van het visken op hem met een ferm truffel en hij klopt de sukkeleer, doe het. In zijn huisje, met het licht van de gloeilaan. Gloeilaan? Olielaan. Telt hem zijn geld op. Je mag het geloven of niet, het is juist 1001 florijn. De volgende morgen gaat de Steven voor die ene florijn een propere plastron kopen. Ik doe de hoed van mijn vader zijn trouw aan en ik ga naar het huis van Kaatje. Kaat zelf open. Weg, weg, mijn oergenoot, roept ze. Je zit te laat, geen platte platbroek. Steven, God merci, daar zijn we. Ik had gedroomd dat je verdronk. Ik nog. Kaat, ik wil uw vader spreken. De vader van Kaat komt tevoorschijn. En Steven schudt zijn 1000 florijnen in zijn hand. Voilà. Bon, te goeie. Er zal getrouwd worden. Wat kan ik anders zeggen? Wacht even. Dat gaat hier toch niet goed gaan aflopen. Jij hebt er zelf voor gezorgd. Zeg dat niet. Jij hebt iets goed gedaan. Spoel de bakken scheef met groen zier. Jij hebt een mens geholpen, halvermanneke. Nee, niet zeggen, zeg ik toch. Kaat en Steven trouwen nog diezelfde dag. Niet dat ze nog lang en gelukkig leven. Niet dat zeggen. Ze krijgen een stoet klein mannen. Moeder Maria en meelijf en mij. En ze leven nog heel lang. Nee. Niet zeggen, genade. En gelukkig. Genoeg, gedaan, niet. Is er iets over, man? Ik geef het toe, ik geef het af. Geef mij genade. Voor wat genade? Het is waar, het is schuntelijk, maar waar. Wat is er waar, halvermanneke? Ik kan daar niet tegen. Die mensen die elkaar regeren zien en elkaar niet kunnen krijgen. Het is erg. Ik weet niet van wat hij komt. Het is een rotte plek. Chagrin d'amour. Ja. Pijn de keur. Dan krijg ik een suikeren ribbenkast. Hier binnenin wordt bitterzuur. Koud wordt warm. Zwart wordt peers. Wordt purper. Wordt roos. Dan bevrozen hart smelt. En begint te fladderen. En te fladderen. Bah! Je bent precies een mens. Nee, geen mens en geen kabouter. Ik ben slecht. Dus enkel dat die een geval. Misgevallen, liefde? Dus dat. Voor de rest ben ik slecht. Rot slecht. Repelsteel is maar een held. Hoe hem de mesje hun kleine aftroggelt. Ha! Volle ver. Kiekenvlies. Bewustand.
Dat is slecht. Ik kroop s'nachts al net zo samen elkaar, zodat je s'morgens op je bekken valt. Ik strooi blaarpraat over een rond, dun klein kinnetjes blijten. Knipt de kat in de donkere. Zie ik naar een koei, kabbelt de melk in haar aaier. Amai, dat is slecht. Pas op, mijn toon is scherp gelijk een schraanwerkersmes. Ze sneekt plakjes van haar ziel. Jij zit een alverman. Een gladde pegadder, een bottenbetotter, een prontenbetotter, een voile protter. Begint al meer te biveren. Piet Christus van het kruis. Ik laat friet en valse scheet en mag dat allemaal zien er. Ik ben de kwaadklapper, de bijlapper, de aftrapper. Ik meen het, je zegt gewaarschuwd. Ik ben een alverman. Jij bent een alverman.